Dit is de allergrootste veroorzaker van de versnelling van veranderingen om ons heen. Dus als je wil snappen waarom dingen nu veel sneller gaan dan 10 jaar geleden en over 10 jaar veel sneller gaan dan nu, dan ligt de oorzaak in dit plaatje. Dit plaatje gaat over netwerkeffect. En inmiddels hebben jullie vast alles geleerd over netwerken. Ja, en dat je misschien op LinkedIn moet en zo, en dat netwerken belangrijk is. Maar netwerkeffecten worden zelden bestudeerd. En die zijn wat mij betreft de grote veroorzaker van de versnelling van veranderingen om ons heen. En je kunt niet naar morgen kijken of naar de toekomst kijken zonder dat je snapt wat de dynamiek is daaronder. Het is eigenlijk heel simpel. Metcalf zei, de eerste man die ooit een fax kocht, die had daar helemaal niks aan. Dat duurt altijd heel even, ja. En toen iemand anders ook een fax kocht, konden ze samen faxen, hartstikke leuk. En de derde die een fax kocht, voegde waarde toe aan de eerste 2 faxen. De duizendste die een fax kocht, voegde waarde toe aan alle eerste 999 faxen. Dat komt door het netwerkeffect. Metcalf die zegt, elk knooppunt, elke node die je toevoegt aan een netwerk, zorgt voor een kwadratische stijging van de hoeveelheid interconnectiemogelijkheden. Dus hoe meer nodes met elkaar verknoopt raken, hoe meer interconnected zo'n netwerk is, hoe meer dense, zoals het mooi heet, hoe krachtiger, hoe flexibeler. En hier bestaat eigenlijk het hele internet uit. Als je kijkt in de geschiedenis hoe snel wij met z'n allen tv's zijn gaan gebruiken, wordt zo lang gedaan over de adaptatie van de zwart-wit tv. Maar de snelheid waarmee wij kleuren tv's zijn gaan gebruiken, dat was echt een veel korter tijdsbestek. En de snelheid waarmee we van beeldbuizen zijn overgestapt op flatscreens, dat ging nog veel sneller. Dit geldt ook voor de snelheid waarmee we mobieltjes zijn gaan gebruiken. Dus mobieltjes, dat ging ongeveer zo snel, zeg maar. Dat wou eerst niemand, maar nu hebben we dat allemaal. Maar de snelheid waarmee we een smartphone zijn gaan adopteren, dat is echt veel sneller gegaan. En wat grappig is, dat waar ik overal kom, dat iedereen zegt van ja, Martijn, het klopt wel dat dingen wat sneller gaan hoor tegenwoordig. Ja, dat klopt wel. We moeten wel naar de geschiedenis kijken om er wat van te leren. En mijn vader was geschiedenisleraar, dus ik hou van geschiedenis en verhalen. Maar ja, ze zien een ding over het hoofd. En dat wordt in het systeem ook niet meegegeven. Dus ik neem aan dat jullie hier weinig leren over lineariteit versus exponentialiteit. Maar we leven op dit moment niet meer in lineaire tijden, maar inmiddels in exponentiële tijden. Dus wat er aan de hand is bij die versnelling van ontwikkelingen, als je dat extrapoleert in de tijd, is dat niet dit aan de hand is, wat iedereen denkt. Maar dit. Dit hier is de versnelling van ontwikkelingen op aarde. En dit hier staat wat mij betreft voor de komende 5 à 15 jaar. De komende 15 jaar worden spannender dan de afgelopen 200 jaar. Ik ben daar positief over, overigens. Het is een goed nieuws show. Er zijn natuurlijk wat downsides en zo, maar ik focus liever op de upside, want die is belangrijker. Dit hier impliceert het einde van binnen nu en 10 jaar van banken, verzekeraars, farmaceutische giganten, energiegiganten, accountancybureaus, advocatenkantoren die met ondernemingsrecht bezig zijn en nog een heel zwikkie meer. Omdat die technologie er een heel rap tempo voor aan het zorgen is, dat we sneller, beter, makkelijker, nauwkeuriger en goedkoper dingen kunnen fixen.